Ik vind het wel lekker klinken hier zo op Berkenonk, waar ik vandaag live vandaan kom. Het klinkt allemaal, ja, zoals nu klinkt het allemaal wel lekker. En kunnen we gewoon lekker ons... kan ik mijn programma gaan doen? Hey, even over Maître James gesproken. Het is een Congolese rapper die lange tijd deel uitmaakt van de Franse hiphopgroep Section Dassault. Ja, als soloartiest heeft hij in Frankrijk en Wallonië een nummer 1 hit met Je Me Tire. En ook met zijn debuutalbum Subliminal uit 2013 heeft hij commercieel succes in de Franstalige delen van Europa. Ik vind het een lekkere song. Zo, ja, goedemiddag. Ik ben blij dat je erbij bent, ondanks het warme weer buiten. Ja, de aankomende dagen blijkt het nog warmer te worden. Dus ja, dan moet ik me dan toch eigenlijk wel een beetje op voorbereiden, om het zo maar te zeggen. Het is Omroep Helmond waar je naar luistert. Ja, het Britse bijtje uit Liverpool, die tapt uit de muziek uit de jaren 60. Hun debuutalbum, Who Killed the Zutons, slaat in als bom in de UK. Ja, de CD die gaat echter een beetje aan ons land voorbij. Hé, hey, hou eens even op, joh. Nee, vind ik niet leuk. Zitten ze hier met water te klooien hier op Berkenonk? Nee, dat moet je gewoon niet doen. Vooral hier met al dat apparatuur gedraag je. Af! Man! Oh ja, dat kan jullie. De opvolger, Tired of Hearing Around, met deze track, Valerie. Ja, die zou daar toch met dat beetje catchy powerpop plaatje toch veranderingen in moeten brengen. Maar ook helaas, die plaat die werd hier in Nederland niet een echte hit. Ja, de Britten klinken tegenwoordig wat gepolijster, zoals je hoorde. Dan van hun debuutalbum Who Killed the Zutons. Ja, inclusief natuurlijk de saxofoon en de achtergrondkoortjes. Nou ja, Valerie is een bitterzoet liefdesnummer met een refrein. Ja, dat zich al na één luisterbeurt in je hoofd heeft genesteld. Dan zal ik maar gewoon eens gaan proberen om de show dan officieel te openen. En daarbij moet ik natuurlijk wel de microfoon dicht doen. Dan schooi je al, al de gezelligheid hier op Berkenonk. Nou ja, laten we het gewoon eens proberen. Ik kom er net achter dat dit de verkeerde is. Poging 2. Nee. Poging 3 dan? Ja hoor! Een guten Mittag. Fijn dat je Omroep Helmond hebt aanstaan op deze warme woensdag 5 augustus 2020. Ja, als jij je eigen afvroeg, Sonny, kan het niet nog warmer? Jawel, de komende dagen wordt het nog warmer en gaan we zo richting de 35 graden. Dan moet je eens even voorstellen dat het vandaag net geen 30 graden was. Staat ons dus nog wat... te wachten de komende dagen. Hey, vandaag in de show van zaterdag 5 augustus heb ik de wekelijkse COVID-19 update. We gaan het hebben over de mega-explosie gisteren in Libanon. We gaan het hebben over de Helmonders die binnenkort anderhalve week zullen om moeten rijden. Ik ga het hebben over minder melk, vla en toetjes. We gaan het hebben over Helmond Regenboogstad. En ik heb afgelopen week koffie gedronken bij de Kringloop. Alleen toen ik daar was, schrok ik toch wel even. Nou ja, waarom, dat ga ik je vandaag in de show allemaal vertellen. En we hebben natuurlijk nog de vraag van luisteraar Frank. Mag ik mijn kampeervoertuig voor de deur hebben staan? Dus de vraag van luisteraar Frank. Mag ik mijn kampeervoertuig voor de deur hebben staan? Nou ja, ik ga die vraag vandaag voor je beantwoorden. Nou, mocht jij ook al een tijdje rondlopen met een vraag en wil je die beantwoord hebben? Nou, dan kun je altijd even bellen met, hoe gaan we dat eigenlijk doen? We hebben natuurlijk waar de studio staat in de cacaofabriek, daar hebben we natuurlijk een telefoon liggen. Maar ja, hier is dat toch wel lastig om op te nemen. Dus ik denk dat we het een weekje laten schieten. Ja, daar heb ik eigenlijk niet over nagedacht. Dat had ik eigenlijk wel moeten doen. Maar ja, al met al, Frank, ik ga wel jouw vraag beantwoorden. Dus
volgende week weer een nieuwe kans om te bellen met de studio en dan jouw vraag te stellen aan mij. Ja, Jason Derulo hoorde jij hier op Omroep Helmond Radio met Savage Love. En daarvoor nog Joop Deurer met Zwiebertje. Zo, inmiddels ben ik wel ingetogen hier in mijn zitstoel op Berkenonk, waar ik vandaag live vandaan kom. Het was vanmiddag even puzzelen met het apparatuur en zo. Want ja, ik heb een deel van mijn eigen apparatuur en ook een deel van Omroep Helmond heb ik in gebruik genomen om de uitzending zo goed mogelijk te laten verlopen. Dus nou ja, op hoop van zegen allemaal. Een beetje afkloppen. Ja, ik kan hoog uit mijn handdoek hier afkloppen. Maar goed, even de wekelijkse COVID-19 update. Ja, het aantal geregistreerde coronabesmettingen loopt landelijk verder op. Het RIVM heeft nieuwe cijfers gepubliceerd. En ook de afgelopen week zijn er weer Nederlanders positief getest. Uit de wekelijkse update van het RIVM blijkt dat afgelopen week toch wel weer meer mensen zijn besmet geraakt. En er is toch altijd nog maar er zijn een paar dingen waar je eigenlijk toch wel aan moet houden. En dat zijn die 1,5 meter afstand. Hey! Hou eens even 1,5 meter afstand, joh. Je komt zo dichtbij. Ja, we zitten hier wel in de buitenlucht. Maar dan nog, die 1,5 meter afstand, die moeten we echt wel bewaren. Natuurlijk op plekken waar het moet, een mondkapje. En mocht je ziek zijn, dan blijf gewoon thuis. Dat is gewoon veel verstandiger. Mocht je niks hebben, mocht je je niet beroerd voelen of verkouden zijn of zo. Nou, dan kun je altijd nog gewoon leuke dingen gaan doen, om het zomaar te zeggen. Ik ben vandaag niet op mijn fiets naar Berkenonk afgereisd. Nee, ik heb de Cadillac gepakt van Natalie Cole. Ja, ze heeft hem uitgeleend aan me. En ik mocht er eenmalig gebruik van maken. Dus bij deze nooit meer, want ik heb hem in de prak gegeven. En ze geintje natuurlijk. Natalie Cole, gaan we even lekker zingen. Zo, hoorde je hier op Omroep Helmond Radio. Ja, bij de gigantische explosie in de stad Beirut in Libanon zijn zeker 100 mensen om het leven gekomen. Ja, ook zeker 4000 mensen zijn daarbij gewond geraakt. Ja, veel mensen worden nog vermist. Ja, de explosie is waarschijnlijk ontstaan door een chemische stof. De stof stond al 6 jaar geleden opgeslagen in de haven. De stof zit bijvoorbeeld in kunstmest en wordt ook vaak gebruikt om explosieven mee te maken. Ja, als er een vonkje bij komt, dan kan het gemakkelijk ontploffen. Dat gebeurde gisteren rond 5:30 smiddags in de haven van Beirut, een stad in het Midden-Oosten. Ja, een opslagplaats stond al een tijdje in brand. Kort daarop was er een gigantische klap. De ontploffing was zo hard dat ramen en deuren in de wijde omgeving kapot zijn gegaan. En ja, op de foto's die rondgaan, is ook te zien dat de haven gewoon totaal verwoest is. Ja, de zoektocht naar slachtoffers is nog steeds in gang. En zo worden er ook onder andere op Instagram-accounts foto's gedeeld om zoveel mogelijk vermisten op te sporen. Ja, het gaat ook de laatste tijd niet zo goed in Libanon. Het land heeft grote geldproblemen en veel mensen zijn erg arm. En ja, meerdere landen hebben aangeboden om Libanon te helpen. En Nederland stuurt speurhonden en hulpverleners naar het gebied. En inmiddels is ook het Rode Kruis in actie gekomen. Hey, we hadden voor straks al Joop met Zwiebertje. Maar ik heb nog een kinderliedje. Ja, ho, niet de radio uitzetten. Hij komt uit 1957. Het is uitgebracht door Mandy Miller. Het nummer werd onder andere geproduceerd door Beatles-producer George Martin. De grootste bekendheid van het nummer kwam pas bij de cover van de punkrockband Toy Dolls uit 1982. Ja, die plaat die komt uit 1982, maar de punkrockband werd opgericht in 1979. Ja, met in tegenstelling tot vele andere punkbands een comedisch textuele insteek. Hun bekendste nummer is een cover van een kinderliedje uit de jaren 50. En dat is Nelly the Elephant. En hoor jij hier nu bij Sony op je radio. Lekker weer. Ja. Zo, 28 graden op dit moment. Lekker hoor. Lekker hier op Berkenonk aan het genieten van de zon. Ik moet wel zeggen dat ik de volgende keer beter een parasolletje mee kan nemen. Want 2 uur lang, eigenlijk langer, want de voorbereiding natuurlijk ook. Nou, gewoon zeker dik 5 uur gewoon in die volle zon hier. Dat, ja.
daar had ik toch eigenlijk over na moeten denken. Ja, rijd je regelmatig het spoor over bij Kanaaldijk Noordwest, bij de kukkenhoutfabriek? Nou, dan is dit goed om te weten. Binnenkort gaat er een rijbaan van de weg dicht vanwege de aanleg van de snelfietsbrug over het kanaal. Ja, de aanleg van de nieuwe brug is al gestart. Vanaf dinsdag 11 augustus gaat de Kanaaldijk Noordwest deels dicht vanwege de werkzaamheden. U kunt dan tot en met vrijdag 21 augustus niet vanaf de kruising bij de Hekelaan en Engelsweg richting het centrum. Ja, de rijbaan in tegenover, de tegengestelde richting naar het zuiden blijft wel open voor verkeer. En ook fietsers en voetgangers verandert er niets. Ja, wil je toch vanaf het kruispunt naar het centrum met de auto? Nou, dan zul je een stukje om moeten rijden. En dit kan via de verlengde Stationsstraat, de Stationsstraat of de Hekelaan en de Kasteel Herenlaan. Zo, nou weet je dat. Mocht je daar de komende tijd van plan zijn om daar naartoe te rijden. Katy Perry en Smile hoorde jij hier op Omroep Helmond Radio. En mocht je op dit moment op Berkenonk zijn en heb je oortjes in en lig je ergens lekker te zonnen. Ik zit, als je vanaf de Deurnense weg komt, zit ik, hoe noem je het, voorin of achterin? Voorin en dan helemaal aan de rechterkant. Waar mensen de auto parkeren, zeg maar. Nou, als je daar gewoon recht vooruit loopt, dan zit ik helemaal aan de rechterkant en helemaal achterin. Echt schaduw heb ik hier niet, dus ik denk dat als je gewoon de zon opzoekt, dat daar wel goed kan. Mocht je vanaf de Rijpelberg komen, nou, dan moet je allemaal rechtdoor lopen. En dan zit ik op een gegeven moment aan de rechterkant. En dan zie je me denk ik wel zitten, want ik heb een hele hoop apparatuur bij me. Dus dan weet je dat. Katy Perry met Spanholding. En we gaan even naar nog een wat moderner plaat. En ja, ik ben wel fan van hem. Van Heaven. Sickness X. Hoorde je hier op Omroep Helmond Radio met Super Sting. En daarvoor Quick. Het was een dance-pop duo uit Engeland. Dat bestond uit zanger Colin. Ook wel Cole genoemd. Kempsey en bassist en toetsenist George McFarlane. Ja, hun grootste succes in de VS kwam in 1981 toen hun lied Zulu 2 weken op nummer 1 van de Amerikaanse Hot Dance Music Club Play Charts doorbracht. En dit was toch ook wel op zich best wel een plaatje om zo op de woensdagavond te draaien. The Rhythm of the Jungle uit 1982. Zo, we zijn er nog steeds. Live vanuit Berkenonk, Sony op je radio. Met dit uur natuurlijk nog antwoord op de vraag van luisteraar Frank. Mag ik mijn kampeervoertuig voor de deur hebben staan? Ik ga het hebben over Helmond Regenboogstad. En minder melk, vla en toetjes. Hoe dat precies zit, dat ga ik je ook vertellen vandaag in de uitzending. Maar eerst wil ik het nog even met je gaan hebben over de kringloopwinkel hier in Helmond. Want zij hebben het heel erg druk. Zo druk zelfs dat er in sommige winkels gewoon bijna niks meer bij kan. Ja, toen veel mensen thuis zaten door corona, zijn ze gaan opruimen. Ja, spullen die ze niet meer wilden hebben, maar die niet kapot waren, brachten ze naar de kringloopwinkel. Zo zegt de kringloopwinkel zelf. Zelfs met 2 keer zo hard werken konden we niet alle spullen sorteren. Dat ondertussen, toen ik de koffie in mijn handje had, had ik ook even meegeholpen. Nou ja, gelukkig kwamen er ook veel mensen spullen kopen in de kringloopwinkel. Bijvoorbeeld omdat ze zich verveelden. En ook, zei de kringloop, mensen zijn meer gaan lezen, puzzelen. En door het thuiswerken waren tafels en bureaustoelen erg populair en in trek. Kijk! Maar goed, ze zitten natuurlijk wel met heel veel spullen. Ik heb een plaatje voor je. En daar heb ik er even zin in. Het is van Soft Cell. Hun hebben een plaat in het lof gemaakt. Maar ik wist helemaal niet dat dit gecoverd werd door nog een andere artiest. Het is ook wel lekker om na te luisteren op deze woensdagavond. Gloria Gaynor met Tainted Love in 1976. Watermelon sugar. Hey, even alle gekkigheid op een stokje, maar dit weer met deze song van Harry Styles met Watermelon Sugar. Ja, dat maakt de dag toch eigenlijk wel compleet hoor. Ja, lekker om zo te horen op deze woensdagavond. Harry Styles met Watermelon Sugar. Ja, eventjes een kleine sfeerimpressie voor wat ik hier voor me zie.
Er is helaas nog, ja, er zijn wel wat mensen naar me toe gekomen die vragen me zo aan me van, wat ben jij hier nou eigenlijk aan het doen? Ben jij hier om te zwemmen of ben jij hier om achter een computer te zetten? Ik zeg, ik ben hier om radio te maken voor Omroep Helmond. En toen zeggen ze, oh, toen zijn ze aangelopen. Dus, nou ja, whatever. Ja, mocht je op Berkenonk liggen op dit moment, heb je je oortjes in, heb je Omroep Helmond of op een harde boombox, dat kan natuurlijk ook. Mocht dat zo zijn dat je nu op Berkenonk ligt en Omroep Helmond hebt aanstaan, kom dan even naar me toe. Ik zit helemaal achterin op het grasveld. Helemaal achterin, in de volle zon, kan niet missen. En dan heb ik nog allemaal apparatuur voor me. Dus nou ja, mocht je die apparatuur zien, dan zie je dat ik daar zit. En dat ik zo niet ben om mij alvast voor te staan. Dus ja, leuk als je even gedag komt zeggen. Niet allemaal met heel Helmond opeens naar Berkenonk komen. Dat mag niet. En mocht je komen naar me, mocht je op Berkenonk zijn, vergeet dan niet ook die 1,5 meter afstand te bewaren. Nou ja, melk, karnemelk of gewoon een lekker toetje. Nederlanders kopen ze dat steeds minder vaak. En onderzoekers hebben dat berekend. Ja, deskundigen denken dat het komt doordat je in de supermarkt uit veel verschillende drankjes kunt kiezen. Ja, veel mensen kiezen liever iets anders dan zuivel. En voor veel toetjes geldt dat mensen ze ongezond vinden. Ja, ze denken ook dat er namelijk veel suiker in zit. Ook kiezen steeds meer mensen voor plantaardige melk in plaats van normale melk. Ja, plantaardige melk komt niet van een koe, maar is gemaakt van noten of soja. Ja, sommige melkproducten zijn juist wel populair, bijvoorbeeld yoghurt, kwark en houdbare melk voor in de koffie. Dus, bij deze, ga gewoon weer melk drinken, ga weer vla happen na het diner. En vergeet natuurlijk ook niet dat ene lekkere toetje voor 's avonds laat voordat je naar bed gaat. Niet goed natuurlijk, je moet wel even, ja, voordat je naar bed gaat je maag rusten. Dus dat is eigenlijk niet slim, maar deel het gewoon zelf in zoals je zelf leuk vindt. Maar zet die melk, die toetjes en die vla niet aan de kant. Dat is geen goed idee. Zo, gaan we verder met muziek. Ik heb de Nolan Sisters voor je klaarstaan. Het is een track uit 1980. Ik heb deze plaat eigenlijk nog nooit gedraaid. Ja, of dat ik hem ooit gehoord heb, waarschijnlijk wel. Maar voor op een zomerse woensdagavond is dit toch wel erg lekker. En ik ga hem ook voor je draaien. I'm in the mood for dancing, hoor jij hier nu bij Sony op Radio op Omroep Helmond Radio. Eventjes terug naar 2015 met Nightwish. Ja, Helmond is een van de 75 regenbooggemeenten. Het wordt ook wel de regenboogsteden in Nederland genoemd. En een leuk feitje. Maar wat houdt dat nu precies in? Nou, kort samengevat, een regenbooggemeente is een gemeente die zich actief inzet voor de acceptatie van lesbische, homoseksuele, biseksuele, transgender en intersexe personen. Van de 75 gemeenten hebben er 54 met de minister van Onderwijs een intentieverklaring getekend. Helmond hoort daarbij. Ja, met het zetten van deze handtekening geven gemeenten aan zich actief in te zetten voor de acceptatie, emancipatie en veiligheid van LHBTIS in eigen stad. En hiermee willen ze problemen als discriminatie op de woningmarkt, intimidatie en geweld tegengaan. Ja, deze gemeentes krijgen hiervoor subsidie van de overheid. Nou, hoe zit het met de overige gemeenten? Nou, die zijn op eigen houtje een regenbooggemeente geworden. Ja, vaak is dit op initiatief vanuit de gemeenteraad of inwoners zelf. Ja, deze gemeenten hebben een LHBTI-beleid ontwikkeld, waarin staat hoe zij zorgen voor meer acceptatie van LHBTI's in de gemeente. Ja, na het aannemen van een emotie hebben zij zichzelf uitgeroepen tot regenbooggemeente. Nou ja, wat Helmond precies doet als regenbooggemeente? Nou, sinds april 2017 is de Veenstraatbrug een regenboogpad. Ja, in veel andere steden ligt ook zo'n pad. En vaak heeft het de functie van zebrapad. Ja, in Helmond is het officieel geen zebrapad. Het staat symbool voor maatschappelijke diversiteit. En met name de solidariteit met LHBTI's. Maar wist je dat we in Helmond nog een ander regenboogsymbool hebben? Het gaat om de homoverkeerslichten. Dat zijn normale verkeerslichten. Maar in plaats van een poppetje zien we twee figuren van hetzelfde geslacht. En je spot ze bij het kruispunt Molenstraat Zuidende en bij de Noordende. En
Oostende. Lekker hoor. Sophia is weg zo en Murder on the Dance Floor. Het is op dit moment zomer in Helmond en ook zomer op je radio. En om dat te vieren, zometeen, straks, na 7 uur, een uur lang. Ik herhaal, een uur lang alleen zomerse tracks. Ik herhaal het nog een keer. Zometeen, na 7 uur, een uur lang alleen zomerse tracks. Nu Genesis en A Son of Mine. Ja, op het begin, die klikkende tijd, na de klok van 7 uur, met zometeen na de klok van 7 uur, alleen maar zomerse muziek tussen 7 en 8. Maar eerst nog even de antwoord op de vraag van Frank, als ik het goed heb. Ja, mag ik mijn kampeervoertuig voor de deur hebben staan? Nou, de zomervakantie is hartstikke aan. Caravans, campers en vouwwagens worden uit de stallingen gehaald en even flink in de was gezet. Maar mag je je kampeervoertuig in Helmond voor de deur zetten? En zo ja, hoe lang? Nou, in iedere gemeente gelden andere regels. Daarom zoeken we in de Algemene Plaatselijke Verordening Helmond. En hierin staan de regels die in onze stad gelden. Dus ook over deze kwestie. Onder artikel 515 vinden we de regels over het parkeren of hebben van parkeermiddelen. En goed nieuws, het mag gewoon. Je moet wel met een paar dingen rekening houden. Je camper of caravan mag aan de openbare weg stallen, maar niet langer dan 7 dagen achter elkaar. En dat geldt voor het parkeren binnen de bebouwde kom. Er zijn geen regels in de APV te vinden over het stallen buiten de bebouwde kom. En op je eigen terrein parkeren is ook gewoon geen enkel probleem. De gemeente kan trouwens altijd beslissen dat een kampeervoertuig ergens niet mag staan, zelfs als dat op je eigen terrein is. Ja, het college van burgemeester en wethouders kan dat bepalen als het parkeren schadelijk is voor het uiterlijk aanzien van de gemeente. Ja, in de praktijk zal dat niet zo snel gebeuren. Alleen wanneer er heel veel klachten binnenkomen. Dus nee, houd daar wel even rekening mee. Hey Helmond! Helmond, hallo. Hebben jullie nog een beetje gezellig hier op Berkenonk? Nou ja, volgens mij wel. Ze zijn allemaal lekker een ding aan het doen. Oh, daar gaat er weer eentje, duikt er weer eentje het water in. Maar ik merk toch wel dat het langzaam wat rustiger wordt. Nou, in ieder geval, dit was de uitzending live vanaf Berkenonk. Recreatieplas Berkenonk. Mocht je morgen nog geen plan hebben, dan wil je ook lekker van het weer genieten. Dan kun je naar Berkenonk toe. Maar hou er wel even rekening mee dat als je hier naartoe komt, is het te druk, dan vraag ik je toch om weer om te draaien en op een later moment terug te komen als het wat rustiger is. Want ik had wel echt geluk. Ik heb hier ook een paar dingen neer moeten zetten zo, om te zeggen van ja, als ze dichterbij komen, dat ze dan niet echt daar overheen moeten komen. Want dan komen ze in de gevarenzone, om het zo aan de hele scheidje. Hey, we gaan aftellen. Nog 4 minuten en 50 seconden. En dan vieren wij, doen we nou ook, maar dan vieren we echt uitbundig de zomer hier op Omroep Helmond Rijn. Met alleen maar zomerse muziek. En ik heb daar heel, heel, heel veel zin in. En ik hoop jij ook. Zometeen na 7 uur, een uur lang, alleen maar zomerse muziek. Ik wens je nog een hele fijne avond en wij gaan eruit met het laatste rondje. Ik ga er nog één doen. Hebben jullie er nog een beetje zin in? Ja, kijk. Nee, maar dat is normaal meestal als... Ja, daar hebben we het dadelijk wel over. Hey, tot volgende week.